Gisteren en de aanroende nacht weer een pittige buien actief in de provincie. Bij mij in Haans is net al te volle wetter vallen. En je hoort de dag grijs, grauw en letterlijk nog betiden wierd. En natuurlijk die hudde. Wel joen en vannacht nog altijd een protte bewolking. Misschien een beetje ruim, maar meestentijds aardig droeg. En de temperaturen vannacht nog altijd een heger, zo'n of 8 graden. En ik haat van de week al eerder zijn. Gewoon wij liggen de temperaturen zomaar bij de 0 graden. De wind nog altijd sterk, krijgt rond het in het kust- en maatgebied uit het zuiden en zuidwesten waai. Morgen dag. Een meest droege dag, maar er is eventjes kans op wat heel lichte ruim of het zou. Stel net al te volle vaar, dus kunnen we er best nog wel even op uitwaaien. Want de wind is sterk genoeg en de temperaturen binnen heeg 9,5 graden. En hoe die wind sprutsen, krijgt rond het in het kust- en maatgebied het zuid-zuidwest waai. Wel, we zullen fruit zien. Nou, dat fruitje houdt op maandag nog betiden ruim en een hege temperatuur van zo'n 8 graden. Tiesje zak je weer om naar 6 graden, er zitten er wat bij, het droeg waar en in de nacht al een temperatuur richting 0 graden. Ja, en dan komt de waanzin. 4 graden boven 0 uur. In de nacht ligt de frost, min 1, min 2 graden. En ik denk dat het nooit waanzin nog kouder wordt. Dus komt de winter wat weer om. We maken manje, maar weer even in het waarsje.